Nou, de winter in. Alles wordt kleermaken voor een grut feest. Naast Epke Zonderland wordt ook tunster Celine van Gerner in het Sintje zet. Ze was 12e in de finale van de Meerkamp. De Olympiërs had Heerenveen op de kaart zet en daar wat meer uit de helling wezen, vindt de gemeente. Wij zorgen dat wel onder belangstelling van het bedrijfsleven bijvoorbeeld, dat mensen hier meldt. Want men vindt die sfeer, die uitstraling vindt men positief. En daar wil men graag bij jaren. Dus Epke helpt het bedrijf hierheen. Nou, dat kan mede daartoe leiden, ja, dat het een terugslag geldt bij bedrijven om toch eens een keer zich hier te oriënteren in Heerenveen. Café Het Houtje maakt het hem op voor de komst van duizenden bezoekers. Ze binnen wat wend had het gaat om huldigingen van prijswinnende sporters. Maar elke keer is het weer speciaal. Het is wel een beetje de nationale knuffelbeer worden van heel Nederland. Dus na het hutrennen en het voetballen is er nou toch een oorpersoon die het Heerenveen heel positief op elkaar zet. Likas de gemeente hoopt het ook de horeca in het Heerenveen op het Epke-effect. Ja, als er nog eens een keer wedstrijden komen of het toernooi wordt extra op elkaar, op elkaar zetten en mensen gaan hier naar Heerenveen en dan pak je een hoteltje, ga je uit eten, kom je op een bakje, ja, dan kan die toekomst natuurlijk een leuke uitstraling voor, en positief voor elke inwezen. Intussen wordt er al geld verzinnen met Epke. Soms zijn Olympische prestaties binnen de Epke-tompoezen net om te slepen. Goedemorgen. Kan ik ergens mee helpen? Ja, heb je nog van die Epke-tompoezen? Natuurlijk. Oké, mag ik wel voor jou? Ja. Oké, prima. Ze komen echt speciaal hiervoor naar de winkel van, oh, hebben jullie nog Epke-tompoezen? Dus ja, het gaat echt heel erg leuk. Ben ik Epke-fan? Ja, ik zou zeer waard op het heden geen Epke-fan, maar ja, wij vinden het prachtig vanzelfs.